Zij zijn een man van de wedstrijd. Hij houdt de kansen gaaf, denk ik, voor Club Brugge. Zeker in de terugwedstrijd. Goede wedstrijd gespeeld. Ja, absoluut. Maar misschien wel tegen Valencia is zo werk van iedereen. En iedereen probeert individueel zijn ding te doen. En ja, vandaag is dat gelukt. Van in het begin goed aangepakt, denk ik. Op dezelfde manier, volgende week in Valencia. En dan gaan we weer door een ronde verder. Ja, oké, laten we zeker zien van niet. Ik denk dat 1-0 fantastisch is tegen Valencia. Volgende week zien we wel, maar oké, voor het basisvoetbal is dat schitterend. Félicitations avec ta match. Tu as pu marquer encore une fois. Ça t'a fait quoi? Et ça me fait toujours plaisir de pouvoir marquer tous les semaines maintenant. Donc je suis vraiment à 100% pour l'instant et avec la confiance du coach et de mes coéquipiers, donc ça me fait plaisir. Je les fais gagner tous les semaines donc, et je marque tous les semaines, ça me fait plaisir aussi. Et maintenant tu marques contre le grand Valence. Ça te fait encore plaisir, j'espère. Oui, ça me fait un grand plus plaisir. Donc, mais normalement, on se concentre pour être qualifié. Donc, j'ai marqué, c'est pas encore fini. Donc, on va se concentrer encore. On va attendre le 25 pour aller à Valence se qualifier. Donc, le tout fini, c'est là-bas. Donc, j'espère là-bas aussi, je vais pouvoir marquer pour pouvoir qualifier mon équipe. Donc, ça, je vais encore me reconcentrer. Je ne dois pas m'attarder parce que j'ai marqué aujourd'hui, on a gagné. Donc, l'essentiel, c'est d'abord se qualifier. Explique le moment que tu frappes et que tu marques. Le gardien a commis une faute, hein, je pense. Oui, le gardien a commis une faute parce que normalement j'ai raté ma frappe et puis bon, je me suis dit ok, ça va encore venir, je vais frapper. Bon, en me tournant, le gardien il a mal pris le ballon et puis le ballon est entré. Donc je vais dire c'est un but de Dieu, donc c'est venu de Dieu et puis ça nous donne l'avantage. Donc l'essentiel c'est qu'on a gagné, donc ça nous fait plaisir. C'est pas peut-être le plus beau but, mais c'est un beau important. Ta troisième en Europe. Oui, ça c'est mon troisième but en Europe. C'est pas le plus beau, mais c'est très important. Ça nous donne beaucoup d'avantages et on espère aller gagner à Valence pour se qualifier au prochain tour. Dimanche contre le Standard, il faut marquer encore une fois alors. J'espère, oui. Puis là maintenant, je suis en presque confiant, donc j'espère que contre le Standard, je vais marquer. Donc on veut gagner les 3 points à domicile, donc on va tout donner pour pouvoir garder le moral pour aller à Valence. Parce que normalement, il faut gagner contre le Standard pour garder le moral pour aller à Valence gagner. Tu veux aller au championnat du monde en Afrique du Sud. Ce soir était un petit peu une petite sollicitation. Oui, ça me fait plaisir puisque je sais maintenant, il y a le coach qui me suit dans tous les matchs, je dois me concentrer pour donner 100%. Aussi la convocation du match du 3 max contre l'Italie, quand on m'a convoqué avec l'équipe nationale du Cameroun, je vais encore travailler plus pour que le match amical aussi, que je sois bien, que je sois vraiment en forme pour pouvoir marquer aussi. Et je sais que tous mes matchs maintenant sont suivis, donc je dois donner à 100%. Tu portes un maillot de Valence au-dessus. C'est de qui? C'est de Miguel, donc je l'ai aussi pris. Je l'ai vu, on a joué et puis à la fin du match on s'est embrassé et puis on s'est changé de maillot. C'est un souvenir pour moi, donc je vais la garder chez nous. Vous voulez pas le maillot de David Villa peut-être? Non, il s'est présenté devant moi et puis bon, disons peut-être contre Valence chez eux, peut-être je pourrais changer avec lui, mais bon. Je voulais juste garder un souvenir de Valence en gardant un maillot. Je ne veux pas savoir si c'est David Villa ou c'est n'importe qui. Bon, c'était juste un souvenir. Daar raison. Felicitations. Ja, je moet tevreden zijn, denk ik, met deze 1-0 overwinning, een verdiende overwinning. Ja, ik denk niet dat het vaak zal gebeuren dat je tegen een topclub als Valencia, dat je dan toch met een 1-0 overwinning van het veld stapt. Dus dat doet ons deugd. Ja. Het plannetje heeft gewerkt, je verdediging stond pal, alles werkte. Ja, we hadden gezegd we proberen gewoon de 0 te houden en gaan voetballen vanuit een goede organisatie. En ik moet zeggen, qua kansenverhoudingen denk ik dat we aan elkaar gewaagd waren. We begonnen heel spectaculair, maar zij kregen ook een paar mogelijkheden. Dus ja, het kon eigenlijk in de beginfase alle kanten op. En Stijn Steijnen die stond zijn mannetje wat dat betreft wel. Man van de wedstrijd, Stijn Steijnen? Nou, ik wil de ploeg in zijn totaliteit wel een compliment geven. De manier waarop men het aangepakt heeft en de afspraken zijn aangekomen. Dus zonder een uitblinker te noemen, de ploeg in zijn totaliteit. Dorje Kouyema scoort alweer. In Europa, in België, aan de lopende band bijna. Die jongen heeft heel veel vertrouwen, krijgt ook veel vertrouwen. Ja, maar goed, dat dwingt de speler toch zelf af altijd. We hebben in het begin maakte het niet zoveel uit wie we daar in de spits neerzetten. En ik moet zeggen, naarmate het seizoen vorderde, heeft hij zich steeds nadrukkelijker gemanifesteerd. En ja, dan is er ook geen aanleiding om hem daar weg te halen. Ook een potige wedstrijd. Een speler afgevoerd van Valencia met een been in het gips, een rode kaart bij Valencia. Ja.
Ja, dat is zo. Ik denk dat het een ongelukkige samenloop van omstandigheden was, de beenbreuk. Ik heb het niet goed kunnen zien en ik wist ook niet dat het zo ernstig was. En de rode kaart was 2 keer geel naar ik aanneem. En 2 keer geel is rood. Dus, maar ik vond het op zich geen onfaire wedstrijd. Heb je al een plannetje in gedachten voor de terugwedstrijd? Eerst komt Standaard nog langs hier. Ja, laten we ons daar eerst maar mee bezighouden. En dan weer na gaan denken over Valencia. Zoveel zal er niet veranderen, denk ik. Standaard heeft wel geen al te beste beurt gemaakt in Europa. Is dat een voordeel voor jullie? Nou, ik denk dat je die wedstrijden los moet koppelen, Europees gezien, van de competitie. Dus dat zegt op zich niet zoveel. Is 1-0 gewoon een verdiende overwinning? Dat zal jij ook bevestigen, denk ik. Ja, ik denk het wel. Zeker voor de instelling, denk ik. Voor de ingesteldheid dat we vandaag getoond hebben. We hebben echt voor de overwinning gegaan. We hebben echt voor een goed resultaat gegaan. En de beloning is des te mooier, denk ik. Wat was jouw opdracht? Ja, want de verdediging die stond goed. Niet gesloten, maar echt op punt. Ja, ik denk gewoon de opdracht van heel de ploeg was geen doelpunt incasseren. Ik denk dat dat het belangrijkste is. We moesten een goede uitgangspositie hebben om naar Valencia te gaan. En ik denk dat dat vandaag gelukt is. Stijn Stijnen, misschien wel de man van de wedstrijd. Na 5 minuten kon het even goed al 2-2 hebben gestaan. Inderdaad. Ik denk, we hebben een goede keeper. Maar ik denk dat vandaag echt iedereen zijn werk perfect gedaan heeft. Je weet dat je tegen Valencia sowieso een paar kansen gaat weggeven. Dat kan bijna niet anders. En de keer dat we dat niet weggegeven hebben, heeft Stijn zijn job perfect gedaan. Maar ik denk dat iedereen vandaag perfect zijn werk heeft uitgevoerd. Kouema scoort alweer in Europa. Dat is toch een belangrijke pion bij Club Brugge. Misschien een beetje een blunder van de keeper bij Valencia, maar goed, de bal gaat erin. Ja, ik ben zeker dat het een blunder was. Maar ik denk dat we genoeg kansen hebben afgedwongen om de wedstrijd te winnen. Ik denk zij hebben ook kansen gehad, maar ik denk echt de manier dat we vandaag gespeeld hebben, ik denk dat absoluut een pluim verdient. Ik denk met 2 spitsen aanvallend druk naar voren proberen te zetten tegen een ploeg zoals Valencia. Ik denk dat er weinig ploeg dat gegeven is. Ook best een potige wedstrijd. Een speler afgevoerd bij Valencia met een been in het gips. Weet jij precies wat er daar is gebeurd? Dat was met Mathieu, dacht ik. Ja, inderdaad. Ik heb hem net gezien. Ik heb een excuus aangeboden, maar ik neem hem eigenlijk gewoon mee. Ik denk, hij probeert met door mijn been te spelen en met een reactie neem ik hem mee zonder eigenlijk echt een trapbeweging te maken. En het is scheen tegen scheen. En blijkbaar is dat bij hem verkeerd afgelopen, maar het was absoluut niet de bedoeling. Een gruwelijk beeld. Zijn enkel slaat helemaal om. Ook een rode kaart bij Valencia. Maar zelfs tegen de 10 van Valencia was het nog moeilijk. Ja, absoluut. Maar toen was dat bij ons in het kopje. Ik denk, dan hebben we echt iets te veel gedacht van geen goal tegenkrijgen. En dan zijn we eigenlijk vergeten om het naar voren toe uit te spelen. Ik denk dat je het naar voren toe iets meer probeert uit te spelen, kun je die nog een tweede maken, denk ik. David Villa, een van de beste spitsen ter wereld waar hij tegenover stond. Ja, absoluut. Maar je merkt dat wel de manier dat hij beweegt. Maar ik denk dat hij zeker niet de enige in die ploeg is. Ik denk als je met 6, 7 internationals van Spanje en nog van andere landen zit, dan denk ik dat je heel veel kwaliteit hebt. We wisten dat voor, maar ik denk dat vandaag bij ons heel veel spelers bewezen hebben dat ze ook een heel hoog niveau kunnen halen. Jullie hebben echt jullie mannetje gestaan in Europa en nu doorgaan in de competitie zondag. Even Standaard opzij zetten. Blijkbaar geen goede beurt gemaakt in Europa vanavond. Maar ik denk even Standaard opzij zetten, ik denk dat er zeker niet bij zal zijn. Ik denk Standaard heeft ook heel veel kwaliteit en net zoals Anderlecht en Gent en zo. Ik denk dat de Belgische competitie dikwijls nog onderschat wordt. Maar ik zeg het, voor ons is de Belgische competitie in Europa een ander gegeven. Ik denk dat we de laatste 3 wedstrijden in de Belgische competitie te weinig verdienen voor hetgeen dat we gedaan hebben. Maar dat kan natuurlijk ook zijn door de kwaliteit van de andere ploegen. Maar ik denk dat we altijd de voetballende oplossing zoeken. We hebben dat vandaag ook getracht en ik denk dat dat absoluut een pluim verdient. Zonder euforisch te worden, hoe ver geraken jullie in deze Europa League? Maar nee, nu is het gewoon de volgende wedstrijd. Ik denk in Valencia gaat het sowieso een heksenketel worden. Het gaat een heel moeilijke match worden. Het gaan totaal andere omstandigheden zijn. En dan zal nog maar eens blijken hoe sterk dat we zijn. Dat is de volgende stap die we moeten zetten. Tegen een topploeg zoals Valencia thuis en op verplaatsing is nog altijd een heel ander gegeven. Nu eerst even genieten dan. Ja, absoluut. Ik denk niet te veel genieten. Zondag is terug belangrijk. Maar ik denk wel even met de groep een klein feestje hebben. Alsjeblieft.